Gemeente bezoekt beste logeeraccommodatie. De Cultuurbarbaren genomineerd. Het is vandaag 21 februari, dit is het Pelemaasjournaal. De interne opleiding van Koninklijke Harmonie Euterpe Venray houdt op zondag 3 maart het jaarlijkse leerlingenconcert. Dit jaar staat het concert in het teken van het solistenconcours dat gehouden wordt in het weekend van 9 en 10 maart in het Rijland College in Venray. Onder leiding van docente Sandra Lucassen voeren de leerlingen werken uit van uiteenlopende componisten. De solisten worden aan de piano begeleid door Kenny Jansen. Deze gelegenheid biedt aan startende en herintrainende muzikanten de gelegenheid om kennis te maken met de harmonie. Het concert begint om 11:30 's ochtends en vindt plaats in het verenigingsgebouw De Pertstal in Venray. Een maand geleden ontving de Martineplatz in Merselo de prijs voor VKBO Beste Logeeraccommodatie van Nederland. Vandaag bracht een delegatie van het college een bezoek aan de prijswinnaar. Burgemeester Hans Gielissen en wethouder Jan Lonen overhandigden als waardering vanuit de gemeente vanochtend een vlag van Venray. Zij kregen van de eigenaren een uitgebreide rondleiding. Het was voor het eerst dat zij de Martineplatz bezochten. Burgemeester Hans Gielissen was onder de indruk. Ik kijk mijn ogen uit. Het is een hele oude boerderij, waarvan we niet precies weten wanneer die is gebouwd. Maar in ieder geval voor 1640, want toen bestond die al. Dus dat alleen al maakt het een avontuur om hier rond te lopen. De award is voor de eigenaren natuurlijk een bijzonder succes. Maar ook voor Venray is het mooi dat een prijswinnaar van beste logeeraccommodatie in de gemeente ligt. Als je dat predicaat in de wacht sleept, ja, dan heb je wat te bieden. Dus het is voor heel Venray echt heel belangrijk dat wij dit hier op ons grondgebied hebben. En dat is een prachtig visitekaartje voor de verdere aantrekkelijkheid van onze gemeente. Dus wij zijn er ontzettend blij mee. De eigenaren Leonor en Piet van Os vertelden vanochtend vol overgave over hun onderneming. Zij zijn dan ook nog steeds erg trots op wat ze bereikt hebben in de afgelopen jaren. Ik vind het altijd geweldig dat we zoiets daar neer hebben gezet. En we zijn er nog altijd zelf al heel enthousiast over. Ik vind het zelf echt heel mooi, want als hier geen gasten zijn, dan kunnen we hier zondags wel eens gaan zitten. Zo van, mooi hè? Ja, leuk toch? De benoeming van beste logeeraccommodatie is een mooie prijs door de erkenning die het met zich mee heeft gebracht. Of de award ook daadwerkelijk meer bezoekers trekt, is nog niet duidelijk. Of er meteen meer boekingen komen, dat weten we niet precies. Maar ik denk wel dat het straks gaat werken, omdat het is nog zo kort. Hè. Je maakt wel overal reclame, maar ja, niet iedereen kijkt op de VKBO-website. Dus ik hoop wel dat het van dit jaar dus echt ook bekend wordt. En we gaan ook veel reclame maken. Of de award dus een positief effect zal hebben op het aantal gasten is nog even afwachten. De burgemeester heeft nog geen overnachting geboekt bij de vakantieboerderij, maar hier kan wellicht na vandaag wel verandering in komen. Nu ik hier rondloop, denk ik, het zou best eens leuk zijn om met de hele familie hier eens een weekendje te blijven. Dus de aandrang is zeker geprikkeld. Dus we kunnen wel verwachten dat u binnenkort hier een nacht gaat doorbrengen? Ja, misschien wel meer dan 1 nacht. Dus het ziet er mooi uit. De kamers zijn ook echt perfect. Alles is gewoon keurig geregeld. Dus als je hier rondkijkt, dan begrijp je waarom het de beste accommodatie van Nederland is. Er is een opvallend groot verschil in de veiligheidsbeleving tussen de Venrayse dorpen en wijken. Zo doet 12% van de wijkbewoners 's avonds of 's nachts de voordeur niet meer open. In de dorpen ligt het percentage veel lager met 4,3%. In de Venrayse wijken zegt 5,7% zich vaker onveilig te voelen in de eigen omgeving. De dorpsbewoners hebben hier nauwelijks last van. Opvallend is dat de Venraynaren meer vertrouwen hebben in het college dan in de gemeenteraad. Kiezers voelen zich onvoldoende vertegenwoordigd door de door hun gekozen gemeenteraadsleden. Voor dit onderzoek werd een burgerpeiling gehouden en klanten aan de publieksbadie werden ondervraagd. Een mooi begin van 2013 voor de Cultuurbarbaren. Het Venrayse DJ-collectief presenteerde 3 weken geleden hun debuutalbum. En nu zijn ze ook genomineerd voor de prijs Beste DJ-team, een categorie van de Gouden Kabouter Awards. De Gouden Kabouter is eigenlijk een prijs die in het leven is geroepen om een beetje het nachtleven van Amsterdam. En het uitgaan daar een beetje van humor te voorzien, een beetje met een knipoog. Omdat het allemaal wat serieus werd in de loop der jaren. En
Toen hebben ze die prijs in het leven geroepen om een beetje luchtigheid erin te krijgen in het hele DJ-plaatje. Maar je zegt het is iets Amsterdams. Hoe kan het dat jullie zijn genomineerd? Het wordt georganiseerd in de Paradiso en eigenlijk is het altijd vanuit daar dat het wordt gehouden. En we hebben toevallig 2 keer in Paradiso gestaan, grote zaal, afgelopen jaar. Dus dat is ten eerste een heel mooi wat dat bereikt hebben, zeg maar, in een jaar. En ten tweede ze hebben ons daar opgepikt. Door middel van stemmen kunnen de cultuurbarbaren de prijs winnen. Via de website goudenkabouter.nl kan er tot 9 maart gestemd worden. De uitreiking is op 11 maart in Paradiso Amsterdam. De cultuurbarbaren hopen deze prijs natuurlijk te winnen, maar zijn al heel blij hoe hun muzikale carrière op dit moment verloopt. We zijn nu 3 jaar bezig en we hebben net een album uitgebracht. In januari, eind januari is hij uitgekomen. En dat is sowieso al een hoogtepunt van dit jaar. En eigenlijk alles wat er nu aan mooie dingen komt, dat koesteren we alleen nog maar meer, zeg maar. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er enkele wolkenvelden en brede opklaringen. Het vriest met temperaturen tot zo'n -5 graden. Er staat een matige koude wind. Morgen overdag blijft het op wat sneeuw na droog. De temperatuur blijft hangen rondom het vriespunt. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.